mijn microfoon aanzetten en neem me niet kwalijk, ik ga even een paar woorden verrichten aan diegenen die naar de opname luisteren. Het is voor jullie fijn dat jullie luisteren en ik hoop dat u ook vanmorgen in uw gemeente was. Of gisteren als u op maandag luistert, of 2 dagen terug als het dinsdag is, of wanneer dan ook. Blij dat u luistert. Maar het is wel de bedoeling dat christenen bij een plaatselijke kerk horen. Dus ik hoop dat u wel in uw eigen gemeente was, zondag. Als u geen gemeente heeft, willen wij met alle plezier u proberen te helpen om een gemeente, een evangelische gemeente in uw locatie te vinden. Aarzel niet als wij op dat gebied u kunt helpen. Dus tot zover met het bericht voor diegenen die naar de opname luisteren. En nu dan 1 Korinthe hoofdstuk 6, vers 12 tot en met 20. Dat gedeelte dat broeder Willy net voor ons voorgelezen heeft. Hopelijk heeft u een Bijbel bij in een of andere vorm, een klassieke Bijbel, in boekvorm of op uw tablet of smartphone of een andere toestel. Nu, we kennen misschien het spreekwoord, een Belg is geboren met een baksteen in de maag. En dit verwijst naar de droom, het verlangen om een eigen huis te bouwen. En ja, dat wordt ook steeds moeilijker natuurlijk, qua kosten en alle omstandigheden. Maar voordat je een nieuw huis kunt bouwen, is het soms nodig om een oude huis af te breken. Of er zijn andere factoren die ook een rol spelen. Iets anders moet weggehaald worden. Misschien moet er een grondonderzoek komen. Zitten toxische stoffen in de grond bijvoorbeeld en moeten die aangepakt worden. Dat kan een van die factoren zijn. Maar er zit ook een geestelijke illustratie hier. Voordat iemand tot geloof komt, moeten er wel de andere dingen opgeruimd worden. Zoals bij het bouwen, soms is het nodig om een oude huis af te breken. Verkeerde ideeën, verkeerde opvattingen, ze moeten opgeruimd worden, weggehaald worden. En als een persoon wel tot geloof komt in de Heere Jezus, stelt zijn of haar vertrouwen op hem en zijn offer aan het kruis, de enige manier om het eeuwige leven te krijgen, trouwens. Dan begint een proces van heiliging en groei. Maar ook, het is altijd om alert te zijn voor bescherming tegen de dominante ideeën van deze wereld. En ik noem maar één voorbeeld, secularisme. Wat is secularisme? Dat is het idee dat dit leven alles is. Dat we worden geboren, we sterven, dan is gedaan. Dus alles moet nu gebeuren in dit leven. Al je vreugde, je plezier en al je bezit wat je wilt verwerven enzovoort. Dat is eigenlijk de dominante visie in onze samenleving. Het is niet de enige visie, maar het is wel de dominante. En misschien is het niet goed om ons echt allen te herinneren. U bent hier vanmorgen, u hoort deze preek, half uur of zo, of een klein beetje langer. Sommigen van jullie komen regelmatig op de dinsdagavond naar de Bijbelstudies. Dus 2 keer in de week iets horen vanuit Gods woord. Maar hou rekening mee, de kans is groot dat u bewust of onbewust 15 of 20 verschillende predikingen gaat horen over het secularisme. Op een heel subtiele manier. Door de media, door ongelovige vrienden, kennissen, zelfs familieleden. Dat is de visie die onderschreven wordt, niet officieel natuurlijk, maar door al onze overheden.
bewust of onbewust. Een secularisme creëert afgoden. Ik zal even 3 noemen, heel rap. Ik wil nu niet te diep daarop ingaan, maar dit is een realiteit. Het creëert een afgod van hedonisme. Leven voor plezier, amusement. Noem maar iets. Uitgaan, feestvieren. Fun hebben. Leuten maken. Dat is een soort afgod die secularisme creëert. Wel, je hebt enkel hier op aarde nu je 70 of 80 jaren, zegt de seculiere mens. Ja, moeten zoveel mogelijk doen in die jaar. Dat is een van de afgoden, hedonisme, amusement. Een tweede is consumerisme of materialisme. Laat ons zoveel mogelijk verwerven, hier en nu. Bezit, geld, macht. We willen zoveel mogelijk hebben voor onze korte tijd. Consumerisme. Nog een afgod die secularisme creëert is relativisme. Dat wil zeggen, alles is relatief. Er zijn geen absoluten. En er is geen absolute waarheid. Dus alles, het is enkel de opinie van iemand. Een secularist zou heel gemakkelijk bij ons kunnen komen zitten in de kerk van morgen. Die luistert naar deze preek en die loopt weg naar de dienst. Die denkt, oh ja, dat is enkel de mening van de predikant. Het gaat niet om waarheid. Secularisme, dat is een filosofie. Het is overal rondom ons. En dus we moeten ons ook daarvan kunnen beschermen. Met de bedoeling, als evangelische christenen, om de Heere God te verheerlijken en aanbidden in ons dagelijkse leven. Nu, wij denken misschien een beetje onbewust aan aanbidding. Oh, dat is iets wat gebeurt in een samenkomst. Wij zingen liederen en wij bidden tot de Heere, wij prijzen Hem. En, wel, dat hoort bij natuurlijk. Maar de Bijbel toont een beetje bredere beeld. De oproep van de Heere is dat wij Hem aanbidden, ja, altijd. Op elk moment, bewust of onbewust, in ons dagelijkse werk. Dat wij bewust ons werk doen, eerst en vooral voor de Heere. Of we een werkgever hebben of niet, of zelfstandig werken, of vrijwilligerswerk, wat dan ook. Dat wij eerst en vooral de houding hebben, dit is voor de Heere. Dit is voor God. En dan tweede plaats voor de werkgever. En anderen die we moeten helpen en dienen. Natuurlijk, we moeten onze werkgevers niet verwaarlozen. Dat spreekt voor zich, diegenen die voor een baas werken. Maar als het om vrijwilligerswerk ook gaat, dat wij eerst en vooral de dingen voor de Heere doen. Dan om mensen te helpen, uiteraard. Maar dat wij ons ook inzetten. Alsof wij het eerst en vooral voor de Heere doen. En ook hoe gebruiken wij onze vrije tijd? Wat doen wij? En met welke houding doen we? Dat is de ware christelijke aanbidding. En bij de Korinthiers hadden ze eigenlijk een verkeerd beeld over het christelijk leven. En ja, ik kom zo bij tot mijn tekst, maar ik wil iets van morgen zeggen rondom dit onderwerp, de ware christelijke aanbidding. De Korinthiërs hadden wat blokkades in hun denken. En daarom ook in hun gedrag. En het een beïnvloedt het andere, bewust of onbewust. Hoe een mens denkt, dat heeft invloed over hoe hij of zij gaat leven. Nu in dit gedeelte, 1 Korinthiërs 6, vers 12 tot en met 20, we zien dat Paulus verschillende dingen moet aanpakken. Ze hadden eerst en vooral een verkeerd beeld van wat het betekent om vrij te zijn in Christus. En dus Paulus, hij moet eerst zeggen, eerst duidelijk maken, de vrijheid, dat is voor de Heere.
De Korinthiërs dachten, ja, we zijn verlost en Christus is voor ons gestorven. Juist en goed. Maar ze hadden het idee dan, dus wij kunnen bij een wijze van spreken voor onszelf leven en doen wat wij willen. Nou, dat was niet de bedoeling. Zij pakten veel te veel vrijheid. Probleem met dat idee. Je denkt, ja, ik ben een christen geworden. Christus is voor mij gestorven. Mijn zonden worden vergeven. En ja, nu kan ik doen wat ik wil. Het probleem is dan, de dingen die je dan verlangt, die dingen gaan over je heersen. Een mens is een godsdienstig of een religieus wezen. De mens is zo gemaakt. Iets te aanbidden. En u gaat een afgod maken van die dingen. Ofwel gaan de dingen over u heersen. Maar Paulus zegt, die vrijheid die jullie hebben, dat is voor de Heer. Zodat jullie meer op hem gaan lijken. En zodat jullie hem gaan dienen. Zij pakten te veel vrijheid. Ze hadden het idee van hun omringende cultuur overgenomen. Dat het lichaam alles mag hebben waar het zin in heeft. Ik kom straks terug tot dat punt, maar dat was een vergissing. En zij gebruikten een spreekwoord dat misschien gebruikelijk was in die tijd. En we vinden het 2 keer hier in vers 12. Alle dingen zijn mij geoorloofd. En dan die woorden herhaald. De volgende zin, alle dingen zijn mij geoorloofd. En dat was een poging om hun praktijk te verantwoorden. Maar Paulus dus, hij moet dat 2 keer aanpassen. Paulus weet ook dat de menselijke verlangens besmet zijn door de zonde. Nu, er zijn een heleboel teksten die ik zou kunnen citeren om dat te bewijzen. Dat ga ik niet uitgebreid doen, maar zie bijvoorbeeld de Romeinenbrief, hoofdstukken 6 en 7. Paulus, hij beseft dat er een probleem was. Dus hij neemt dat spreekwoord, alle dingen zijn mij geoorloofd, en hij past het aan. Hij voegt iets toe als je wilt. Alle dingen zijn mij geoorloofd, maar niet alle dingen zijn nuttig. Wat is de les daar? Er zijn dingen die op zich niet per se verkeerd zijn, maar zijn ze misschien niet nuttig, niet verstandig, niet behulpzaam voor anderen of voor jezelf. Dat is soms ook een factor. Dingen die niet per se verkeerd zijn, maar die zijn misschien niet zo verstandig. We zouden aan genoeg voorbeelden kunnen komen als we hard genoeg daaraan denken. En Paulus, hij voegt nog iets toe aan het einde van vers 12. Hij herhaalt dat spreekwoord, alle dingen zijn mij geoorloofd. Er zit een stukje waarheid daarin voor christenen. Maar ik zal mij niet onder de macht van ook maar iets laten brengen. Niemand of niets behalve de Heere mag over mij heersen. Dat is wat Paulus wil zeggen. Niets mag mij binnen zijn controle krijgen. Nu, dat kan gebeuren als een christen gevangen genomen geworden vanwege verkeerde leer. En dat was zeker het geval voor sommigen van de Korinthiërs. Onder invloed van filosofen zoals Plato een aantal eeuwen vroeger. Nu, Plato, hij maakte er een soort radicale scheiding tussen lichaam en ziel. En hij zei, de ziel, dat was alles wat telt. Dat is het belangrijkste. Ja, er zit dan waarheid daarin. Een mens is per definitie een ziel met een lichaam. En de ziel is het belangrijkste gedeelte, dat is wel waar. Maar, er zit een maar hier.
Plato heeft geleerd dat wat je met je lichaam deed, dat had eigenlijk weinig gevolgen. Dat maakte niet zoveel, zolang als de ziel gezond en goed was. Dat was gewoon een verkeerde leer. Paulus legt dat uit hier. Dus gevangen genomen door verkeerde leer, dat kan gebeuren. Mensen komen onder invloed van iets, onder de controle van iemand of iets dat niet goed is gewoon. Tegen de wil van God. Maar het kan ook gebeuren door een overgave tot een of andere lust of verlangen. Bijvoorbeeld voedsel of seks. Paulus noemt die dingen in vers 13. Hij zegt dat het voedsel is voor de buik en de buik voor het voedsel. En misschien was dat ook een argument van sommige van de Korinthiërs. Ook om hun gedrag te verantwoorden. Maar we hebben een buik en de buik en dat is voor voedsel. We kunnen zoveel voedsel innemen als we willen, zeker. Of niet? Maar Paulus moet hen dan herinneren. God zal zowel het een als het ander teniet doen. Het voedsel eten. Dat is iets wat wij natuurlijk in de eeuwigheid niet per se nodig zullen hebben. We zullen het misschien kunnen doen voor plezier, voor genot, maar niet meer om te overleven. En dus bepaalde functies in de buik, de menselijke buik, zullen niet meer nodig zijn in de eeuwigheid. Ze hadden een ganse discussie over hem kunnen afvallen, naar het toilet gaan enzovoort. Maar dat is iets is gewoon iets wat wij tijdelijk nodig hebben, voedsel, om te overleven nu. In de eeuwigheid zal dat niet meer zijn. Voedsel zal misschien een andere rol spelen voor genot, maar niet meer als een essentie. Maar Paulus, hij wil hen hier waarschuwen. Het tweede gedeelte van vers 13 gaat hij iets verder. Maar ik wil eerst gewoon hier een algemene toepassing maken. De Korinthiërs waren hoe dan ook aan de verkeerde invloeden gekomen. Door invloed van Plato of door andere invloeden. Sommigen waren, misschien bezig met de neiging om te veel voedsel te nemen. Sommigen waren, tot een hoer gegaan. Ik kom ook straks terug tot dat punt. Maar ze waren beïnvloed door de samenleving rondom hem. En dat is een algemene toepassing. Dat is geldig voor alle christenen in alle plaatsen, in alle generaties. Wat is de les? Neem de waarheid van de Bijbel als basis en niet de afwijkende stellingen van de wereld, secularisme of wat dan ook. De vrijheid is voor de Heer. Dat is mijn eerste punt. En voor niemand en niets anders. De vrijheid is voor de Heer. En mijn tweede punt van morgen, het lichaam is voor de Heer. Vanaf vers 13b zou ik het noemen, het tweede gedeelte, begint Paulus iets te vertellen in verband met hoererij. Hij schrijft, het lichaam is echter niet voor de hoererij, maar voor de Heere en de Heere voor het lichaam. Waarom spreekt hij over hoererij? Wel, het lijkt dat sommige echte christenen hadden relaties met prostituees in de tempel van de afgodin Aphrodite. Nu, het ging niet om prostituees opzoeken per se voor omwille van lichamelijk genot op zich, maar ze wilden toch
zoals zoveel rondom hen toch een stukje aanbidding brengen aan die godin Aphrodite. In Korinthe, heb ik verteld denk ik een aantal weken, in Korinthe was er een enorme grote tempel op de heuvel van Korinthe. Van ver af kon je dat gebouw zien, je kon het niet missen. Tempel voor de afgodin, de Griekse godin zou ik haar noemen, afgodin Aphrodite. Zij was godin voor de Grieken van de liefde, van de vruchtbaarheid, de seksualiteit en genot. Nu haar leven, het stelde absoluut niets voor. Nu haar leven, veel wordt legende en veel wordt gewoon toegeschreven aan haar, dat wat absoluut niet zal kloppen. Maar er zijn heel wat legendes en dingen over haar verteld. Ze heeft, haar eerste man, ze is vreemd gegaan, weggegaan. En ze heeft een andere relatie gehad. En ze was ook zo gezegd dochter van Zeus en Dione. En door de relatie met haar tweede man heeft ze een zoon, Eros, gehad. En de naam zegt het zelf, dat is het Griekse woord, of een van de Griekse woorden voor de liefde, Eros. En ons woord erotica komt daarvan. Eros. Haar leven stelde niets voor. Nu, ik heb verschillende dingen over haar gelezen de afgelopen weken in de voorbereiding. En er wordt veel legende en soms weet je, hoeveel geloofwaardigheid kun je daaraan geven. Maar het is wel een verhaal, zij had ook, en ik heb dit ook verteld een aantal weken terug geloof ik. Zij had wat magische ondergoed. En als ze die aantrok, had zij zo'n effect op al de mannen, ze kon die allemaal verleiden en voor haar winnen. Nu, het resultaat was, verschillende vrouwen in Korinthe, zij hoorden het verhaal. Als ze dat ondergoed hadden, konden ze allemaal onfeilbaar hun mannen verleiden. Dus ze willen het allemaal hebben en gaan kopen in de tempel. En dus ze waren prostituees. Ze waren niet daar allemaal om die reden. Sommigen, ze hadden gewoon het geld nodig. Dat is ook een verdrietig verhaal. Gebeurt ook in onze wereld. Jonge meisjes soms die hun lichaam voor geld verkopen omdat ze in de armoede zijn. Dat gebeurde ook, zeg. Maar, dus er waren prostituees in de tempel van Aphrodite en sommige van de Korinthiërs blijkbaar, ze hadden geen probleem om naar die dames te gaan. Voor seks. En ze dachten, ook misschien door invloed van Plato, zolang als mijn ziel in orde is met mijn lichaam, dat maakt niet uit. Nu Paulus, hij maakt het hier duidelijk, het lichaam is voor de Heere, het lichaam. Dit kan absoluut niet. En in de versen tot en met 16 dan legt hij dit uit. Hij begint bij God de Vader. In vers 14, God de Vader, heeft niet alleen de Heere opgewekt, maar zal ook ons opwekken door zijn kracht. En daarmee bedoelt hij het lichaam. Het is niet zo, zoals Plato beweerde, dat de mens sterft en de ziel woont verder en woont en leeft verder in alle geluk en zegen. Dat is het absoluut niet. Er komt ook een vernieuwde, opgewekte, opgestane lichaam. In tegenstelling wat secularisme beweert, zullen wij uit dit leven komen, uit deze wereld in leven. Secularisme zegt, als je dood bent, ben je dood. Christelijk geloof zegt, als je sterft, ben je dood, ofwel in je zonden, of je bent
gestorven in Christus en u heeft een eeuwige hoop. Maar het lichaam hoort bij, dat is wat Paulus hier wil zeggen. God de Vader heeft Christus opgewekt en hij zal ons ook opwekken door zijn kracht. En dit gaat om het lichaam. In vers 15 komt hij langs met zijn bekende vraag hier in dit hoofdstuk. Ja, weet u niet? We hebben het ook vorige keer gezien. Ja, weet u niet? Vers 2 en vers 3 en waar ook vers 9, denk ik. En hier nog een keer, weet u niet? Vragen zijn een nuttige manier om mensen te doen nadenken. Weet u niet dat uw lichamen leden zijn van Christus? Zij horen tot Christus. Zal ik dan de leden van Christus nemen? Mijn handen, mijn voeten, mijn ogen enzovoort. En die maken tot leden van een hoer. En wat is het antwoord van Paulus? Nee, dat kan niet. Volstrekt niet. Of dat fair is in sommige Bijbels. Maar de taal is heel sterk. Volstrekt niet. Dat is een heel sterke uitdruk. Absoluut geen zins. Nooit, nooit, nooit. Het lichaam van een christen hoort tot het lichaam van Christus. Gebruik het lichaam op een geschikte manier, alsjeblieft. En dan wil hij het nog verder benadrukken. Vers 16. Opnieuw, of weet u niet? Weet u niet wie zich met een hoer verenigt, zoals sommige van de Korinthiërs gedaan hadden, bleek? Die wordt één lichaam met haar. Want die twee, zegt hij, zullen tot één vlees zijn. Klinkt dat bekend? Wel, we hebben ook vanmorgen uit Genesis 2 gelezen. In het begin heeft God het huwelijk ingesteld tussen één man en één vrouw. En ze zullen tot één worden, een eenmaking. Nu, Paulus, hij wil het hier duidelijk maken. Seksuele gemeenschap, wat is het precies? Wat gebeurt daarin? Wel, je stelt jezelf bloot aan iemand en je verenigt jezelf met iemand. Het maakt een eenheid. Blootstellen, ja, letterlijk en figuurlijk kun je zeggen. En jezelf verenigen, ja, ook letterlijk en figuurlijk. Samen, ja, gebonden. Dat is een uitdrukking van absolute toewijding van de liefde. En het past enkel binnen het huwelijk. Er wordt veel seksuele relaties buiten het huwelijk in deze week. Die zijn gewoon niet geschikt. Het past niet. Die daad, die seksuele gemeenschap, het vormt een eenheid. En Paulus wil dat hier benadrukken in Korinthiers. Het lichaam, het is voor de Heer. Ja, mijn derde punt van mij is de ziel is voor de Heer. En u wilt mij vragen, waar vind ik ziel in deze tekst? Wel, ik zal die vraag zometeen beantwoorden. Maar, vers 17 tot en met 19. Wie zich echter met de Heere verenigt, is één geest met hem. In geest. Nu, het woord geest is soms gebruikt in het Nieuwe Testament. Het woord pneuma voor de mens, dat gedeelte van de mens dat niet lichamelijk is. Hè. Maar soms gebruikt het Nieuwe Testament het woord de ziel. Nou, het is gewoon een persoonlijke voorkeur misschien. Ik vind het gemakkelijker over een ziel te praten dan over een geest. En een geest komt voor in het Nieuwe Testament en Paulus gebruikt het hier. De geest van de mens. Maar we spreken over het redden van zielen meestal en niet over het redden van geesten. Ja, denk ik.
Ja, ziel vind ik gewoon gemakkelijker dat woord te gebruiken. Komt duidelijker over. Als ik over geest zou spreken, denk onze geesten zou in allerlei richtingen kunnen gaan. Maar de ziel is voor de Heer, de geest, de ziel, dat gedeelte van de mens dat niet bij het lichaam hoort. En diegene die met de Heer verenigd is één geest met hem, verenigd met hem. Ik heb het al gezegd over in verband met het lichaam, het geldt ook voor de ziel. Seksuele gemeenschap met het lichaam, het creëert een geestelijke verbinding. Het is blootstelling, maar het brengt ook een vereniging teweeg. De mens is een eenheid met twee delen, ziel en lichaam. Of geest en lichaam, als je wil, ziel en lichaam. En nog iets, schreef Paulus. De Heilige Geest leeft in het lichaam van een christen. Vers 19 nu. Heeft al de oproep gegeven, vlucht weg van de hoererij. Doe geen bezoekjes aan de tempel van Aphrodite, of waar je daar naartoe ook je ook gaat. Elke zonde die een mens doet, blijft buiten het lichaam, maar wie hoererij bedrijft, zondigt tegen zijn eigen lichaam. Of weet u niet dat uw lichaam een tempel van de Heilige Geest is? De Heilige Geest woont in een christen. Romeinen 8 vers 9. Daar schreef Paulus. Wie niet van Christus is, die heeft de geest van God niet. Wie wel van Christus is, die heeft de geest van God wel. De ziel is ook voor de Heere. Die in u is, de geest van God, en die u van God hebt ontvangen, en dat u niet van uzelf bent. Een christen hoort niet tot zichzelf, maar tot de Heere. En de Heere wil dat christenen hem dienen. Uit de liefde natuurlijk. Met alle vreugde en plezier, dat geeft de Heer. Maar toch, die verantwoordelijkheid is er. De ziel is voor de Heere dus. En snel om af te ronden, mijn laatste punt 4. De verlossing is voor de Heere. Punt 1 is de vrijheid is voor de Heere. Punt 2, het lichaam is voor de Heere. Punt 3 was de ziel is voor de Heere. Punt 4, de verlossing is voor de Heere. Vers 20. U bent immers duur gekocht. De verlossing is gebeurd. Christus kwam op aarde om zondaren zoals u en mij te redden. Zoals de Korinthiers. En we zien in deze brief, er was zonde genoeg in de gemeente daar te Korinthe. Op dat ogenblik. De situatie is later iets verbeterd. Dat kunnen we uit 2 Korinthiërs halen. Maar de verlossing was gebeurd. En het was wel een dure verlossing. Waarom? De mens is kostbaar. Op zich, de mens is kostbaar. Ik kom hier terug heel even naar iets wat ik zei bij de inleiding. Wij moeten ons niet laten leiden of beïnvloeden door wereldse filosofieën rondom ons. Nu maar iets de afkomst van de mens. Voor sommigen is de mens, de mens is een biologische dier, dat kunnen we wel stellen. Maar de mens is anders dan de dieren. Een mens heeft taal, een mens kan volledig en duidelijk communiceren. Een mens is rationeel, een dier heeft maar instincten. Een dier kan in een zekere zin communiceren, maar niet op dezelfde wijze als een mens. Maar nu mijn punt is hier,
als je aan mensen vertelt lang genoeg, ja, jullie zijn afkomstig van de dieren, dan verwonder je niet als ze op een duur gaan beginnen zich gedragen als dieren. Ja? Ja? Nou, ik ga een opmerking maken, een klein beetje, ja, cynisch misschien. Neem me niet kwalijk. Maar al het geweld in de wereld, welke soort dan, oorlog, misbruik, verkrachtingen. Zou je kunnen zeggen met een opmerking, ja, waarom is dit zo verrassend? Ja, waarom is dat zo verrassend? Als een mens wordt gebombardeerd met een boodschap, ja, jullie zijn van de dieren afkomstig. Dan is geen wonder dat de mens gaat zich als een dier gedragen op een duur. Ja? En de evolutieleer, die evolutietheorie, ja, dat heeft een invloed, bewust of onbewust, op de mens. Niet dat mensen zich de hele dag daarmee bezighouden en daarover nadenken, maar veel mensen in deze wereld beseffen er is iets mis met deze wereld. En ik heb het niet enkel over gelovigen. Er zijn ongelovigen die ook beseffen, ja, er is iets hier niet in orde met deze wereld. Dan komen ze tot andere diagnoses en andere oplossingen dan christenen misschien, maar zij beseffen het ook. Als wij het uit het oog verliezen dat de mens door God geschapen is naar zijn eigen beeld en dat het is wat de waarde geeft aan een mens, ja, zitten wij op een soort morele afgrond. En hoeveel geweld en misbruik er is in de wereld, ook nu. Ja, als wij de leer van de schepping en God de schepper uit het oog verliezen, gaat het nog erger worden. We mogen ons niet laten beïnvloeden door de filosofie en de ideeën rondom ons. Ook horen we de dingen 20 keer in de week, van de televisie, van het internet, van de krant, waar dan ook. Laat ons op Gods woord bouwen, de Bijbel. Paulus zei, rond hier af de verlossing is gekomen. Christus kwam voor zondaren. En deze Korinthiërs, ze waren verlost en ze hoorden bij de Heer. En het was een dure verlossing met het bloed van de Heere Jezus. Verlossing, dat spreekt een beetje de taal van verlossing of vrijkoping uit de slavernij. En ja, die illustratie, dat past ook. Christus is ook een bevrijder, een verlosser. Hij koopt mensen vrij van de zonde. Vrij om voor hem te leven, wel te verstaan. En de oproep aan het einde, verheerlijk daarom God in uw lichaam en in uw geest. Nu, sommige schriften hebben de geest niet, wat past in de context. Dus ja, ik ga nu niet in dat discussie, was het daar in de origineel of niet. Maar lichaam en geest, lichaam en ziel, is gewoon een manier om te zeggen, ja, met uw lichaam en uw geest verheerlijk de Heere. En zorg voor alles wat u doet, alles wat u zegt, alles wat u denkt. U kunt dat verantwoorden voor hem. Christus had de Korinthiërs verlost, maar ze hadden het een beetje verkeerd begrepen. En ze kwamen daardoor in de problemen. Maar Paulus wilde de boodschap duidelijk maken, doe de zonde weg, wandel met Christus. Laat ons dat ook doen, diegenen van ons die hem kennen. Wij noemen ons kinderen van God, laat ons ook wandelen als kinderen van God. Hem de eerste plaats geven in alles. Wel mogen de Heer ons helpen. Aan hem zij de eer, nu en in alle eeuwigheid. Amen.
Laat ons bidden. Heere, het is een sobere herinnering als wij deze woorden in de eerste brief aan de Korinthiers lezen. Om te zien dat een gemeente die beweerden om bij u te horen en toch dingen uitgespookt heeft die we eigenlijk vreselijk vinden en u ook. U nog meer, Heere. Nou, Heere, wij weten, wij zijn ook volledig afhankelijk van uw genade, Heere. Bewaar ons van de zonde. Geef ons een verlangen om voor u te leven. Op een vreugdevolle, maar toch een radicale manier. En Heere, geef ons een open en eerlijke geest om onze zonde te belijden. We falen, Heere, iedere dag in onze woorden, daden en gedachten. Maar u bent voor zondaren zoals ons gestorven en wij danken u daarvoor. Hier is er iemand in ons midden, steeds een vreemde tegenover uw genade. Heere, raak die persoon aan vandaag. En maak deze dag een dag van de redding. Wij vragen het om uw naams wil en uit genade. Amen. En ik geef het woord terug aan broeder Willy voor de rest van onze dienst.